Het is over, het zegt me niets meer. Ik ben vrij, het is over, het doet me niets meer. En ik ben blij, hij is voor mij zomaar een heer. En al die toestanden, ik hoef niet meer. Die mooie man die thuis kwam 's avonds laat, zo moedeloos en prikkelbaar. Dat alles is mijn zorg niet meer, dat is nou allemaal voor haar, ze mag hem hebben. Het wachten in het grote bed, dat was het ergste, o mijn God. En dan de sleutel in het slot, ze mag hem hebben. Zijn leugens en zijn draaierij, zijn minderwaardigheidscomplex, zijn sympathie voor Feyenoord, zijn bril, zijn sokken en zijn seks, ze mag hem hebben. Zijn auto en zijn fotoboek, zijn rot humeur en romantiek, zijn dia's en zijn schuldgevoel en ook zijn whisky-urtiek, ze mag hem hebben. Zijn politiek, zijn Elsevier, zijn status en zijn overwerk, zijn moppen over kapelaans, zijn overhemden en zijn kerk, ze mag hem hebben. En al de reisjes naar Parijs, ja, lang geleden was het fijn, maar ja, toen waren we nog arm, alleen wat stokbrood en wat wijn. We liepen zorgeloos en vrij te slenteren op Montparnasse. Maar later ging hij zonder mij, kwam thuis met lipstick op zijn das, ze mag hem hebben. Hij drinkt te veel, dat is haar zorg, al drinkt hij hele liters rum. Ik trek mijn handen ervan af, dran drink maar een fijn delirium, ze mag hem hebben. Het valt niet mee, een mooie poes, je hebt er tact voor nodig, meid. Nou leef je in een roze roes, maar dat gaat over met de tijd. Dan moet je tonen wat je kan, dat wordt een hele zware test. Het is niet eenvoudig met die man, ik hoop maar dat je het verpest. Ik hoef niet meer, zij wou zo graag. Nou goed dan, laat ze het maar doen, ze mag hem hebben. Ik geef haar bitter weinig kans, ik weet niet of ze van hem houdt. Nu wel maar op den lange duur, ook als hij ziek zal zijn en oud. Hij is een kwetsbare figuur. Zoals je er maar weinig vindt, nu geef ik net als in mijn jeugd mijn speelgoed aan een ander kind. Hier is het, je mag het hebben, pak aan. Mag het hebben, want het is.